Gestructureerd werken is gewoon niet echt mijn kracht. En juist daarom is het heel handig om een goed softwarepakket te hebben. Ik werk zelf met Teamleader. Teamleader is de plek waar ik alle informatie bijhoud, bijvoorbeeld over klanten, waarin ik offertes maak en verstuur en die digitaal laat ondertekenen, waarin ik facturen verstuur, waarin ik lijstjes bijhoud, waarin ik projecten kan managen, waarin ik standaard e-mails kan programmeren. Kortom, ik gebruik Teamleader om alle werkprocessen van mijn bedrijf te stroomlijnen. En zeker ook als je met een team werkt, is het heel fijn om over dezelfde informatie te beschikken. Nou, als je ook benieuwd bent of er mogelijkheden zijn om jouw bedrijf meer te stroomlijnen, of je nu alleen werkt of met een team, ga even naar teamleader.nl/groeivoer en je kunt dan vandaag nog een trial starten voor 2 weken lang, gratis. En je kunt Teamleader volledig uitproberen. En na de proefperiode krijg je ook nog zo'n leuke korting als luisteraar van Groeivoer. Ga naar teamleader.nl/groeivoer. Welkom bij de Groeivoer podcast. Mijn naam is Gerard Tevelde en met de Groeivoer podcast wil ik jou graag inspireren om te groeien als mens en als ondernemer. Want als jij groeit, groeit alles in je leven. In de Groeivoer podcast kun je luisteren naar interviews met ondernemers die mij geïnspireerd hebben. En ik deel ook mijn eigen inzichten. In deze aflevering van de Groeivoer podcast praat ik met Kevin de Kroon, eigenaar van facilitair dienstverlener De Kroon uit Utrecht. De Kroon werd 78 jaar geleden opgericht door de opa van Kevin, die schilder was en die na het schilderen altijd de ramen lapte. En van het een kwam het ander en zo richtte de opa van Kevin een glazenwassers- en schoonmaakbedrijf op. Dit bedrijf werd vervolgens door de vader van Kevin en andere familieleden steeds groter gemaakt. Inmiddels werken er honderden mensen bij het bedrijf en doet De Kroon behalve schoonmaak nog veel meer andere werkzaamheden. Ze leveren bijvoorbeeld beveiligingsdiensten, cateringdiensten, receptiediensten. Ze doen het groen onderhoud, maar ze leveren ook raambekleding. Een veelzijdig bedrijf dus dat in heel Nederland actief is. En ik sprak met Kevin, die nu de directeur-eigenaar is. En Kevin kwam zelf op 30-jarige leeftijd in charge. Het was een tijd waarin Kevin 80 uur of meer werkte, alle netwerkborrels afliep die er waren en daarnaast ook nog een actief leven buiten het werk had. Hij deed een autoracen, stond op de lange latten, hij deed aan voetbal. Kevin werkte keihard en uiteindelijk veel te hard. Dit zorgde ervoor dat Kevin met een burn-out thuis kwam te zitten. Ik denk dat voor ondernemers een burn-out altijd op de loer ligt. En dus vond ik het boeiend om hier ook iets langer bij stil te staan. Je hoort in dit interview meer over hoe het er aan toe gaat in een familiebedrijf. En je hoort hoe Kevin de periode van zijn burn-out beleefd heeft. En wat hij deed om er weer bovenop te komen. Stripboekenverzamelingen opkopen bijvoorbeeld. Urenlang op de grasmaaien zitten. Maar ook een legendarische motortrip door de United States. Heel veel luisterplezier met dit interview met Kevin de Kroon. Kevin, superleuk dat ik bij jou te gast ben en dat ik met je mag praten. Hoe gaat het met jou? Goedemorgen op de maandag. nee, gaat goed. Mooi. Gaat goed. Het is maandagochtend. Kan je eens vertellen waar we zijn op deze mooie maandagochtend? Jazeker, je bent op het hoofdkantoor van De Kroon Facilitaire Diensten in het Utrechtse. Dat is eigenlijk de plek waar het 78 jaar geleden begonnen is, waar het wellicht ook nog 78 jaar doorgaat. Oud familiebedrijf. Derde generatie, De Kroon aan het roer. We zien hier hele mooie portretten hangen. Is dat ook familie? Nee. Dat is toevallig, dat is gewoon familiespul. En dat heeft bij mij thuis gehangen. En nadat het van de muur afging, heeft het ergens anders gelegen. En ja, toen kwam er een stel tieners langs en toen werd het beschadigd. En toen had ik eigenlijk zoiets van, ja, op het moment dat ik het thuis laat liggen met allerlei tieners in huis, dan is de kans dat het meer beschadigd aanwezig. Dus ik heb het laten restaureren en in mijn nieuwe kantoor hangen, waar we nu zitten eigenlijk. Wow. Maar rechts achter je hangt mijn opa, dat is de founder als het ware. En ja, daar hangen de tweede en de derde generatie. Wow. Je ziet mezelf met wat meer haar. Dus het is ook al wat langer geleden en mijn ouders. Wat kan je over je grootvader vertellen? De Kroon, oorspronkelijk een Friese familie die in Friesland altijd ondernemers zijn geweest. Een paar honderd jaar.
Dus het is echt wel altijd, iedereen in die familie is altijd zelfstandig geweest, laat ik maar zo zeggen. In allerlei branches, zover ik weet. Zelfs ook in de horecabranche. Maar in ieder geval, mijn overgrootvader, die had een bouwbedrijf. Ook van generatie op generatie in Friesland. En die is in de crisisjaren van de vorige eeuw, is die failliet gegaan. En toen is de familie is naar de grote stad getrokken. Aha. Dus van het Friese platteland naar Utrecht. Nou, hier in Utrecht. Mijn vader, of mijn grootvader, die was, ja, die zal tiener plus geweest zijn. Ja, die is hier gewoon als schilder aan de gang gegaan. Voor iets wat hij kon. Mijn oma tegengekomen. Ja, en een leven gestart. En vanuit het schilderwerk, net voor de oorlog. Hij deed ook al ramen zemen bij, hè, dat hoort bij de schilderwerk. Je schildert kozijntjes, je maakt ernaar de ramen schaam. Nou, zover het verhaal aan mij bekend is en verteld is en overgeleverd is. Is dat voor de oorlog, ja, nou ja, de vraag naar schilderwerk, verbouwingen, nou, noem het al, alles wat daarmee te maken heeft, sterk afnam. En nou ja, had inmiddels ook 3-4 kinderen. En toen is hij gaan zemen. Dus is hij echt ramen schoongemaken. Maar hij deed ook al wat markiezenonderhoud bij, de zonwering. Want ja, hij stond aan de gevel en die dingen die gingen vroeger 's winters naar binnen en dan werd het geschilderd. Hè, wat houten producten met linnen doeken. Want je hebt ook een bedrijf in zonwering dus? Ja, we hebben ook binnen de groep hebben we een bedrijf in zonwering. En dat doet mijn broer op het ogenblik. Ja. Dat is echt de zonweringsman. Dus dat is ook een punt van nou, waar ben je nou goed in en waar niet. En wat hebben de mensen nodig? De mensen hebben niet alleen een gezicht nodig of inspirerende leider, maar vooral iemand die weet waar het over gaat. Waar ze ook de ei kwijt kunnen, die dus coachend ja, mensen kan verbeteren, processen kan verbeteren, resultaten kan verbeteren, kwaliteit verbeteren, noem maar op. Maar is in ieder geval daar vandaan is feitelijk het bedrijf zoals we het nu kennen begonnen. Officiële oprichtingsjaar is op 1940. De eerste 20 jaar gewoon echt als glaaswasserij. Misschien schoonmaken van wat trappenhuizen erbij. We hebben nog steeds wat locaties waar we denk ik al 70 jaar schoonmaken. Waar ik ook nog heb schoongemaakt in mijn jeugd. Waar mijn kinderen nog niet schoonmaken. Want die laat ik vooral wat meer op school zitten. Als dat mijn generatie meegekregen heeft. En door, nou ja, uiteindelijk kwamen er 11 kinderen in het gezin van mijn opa en oma. Waarbij, nou ja, er natuurlijk allerlei kinderen in het bedrijf aan het werk waren. En daarna naast een opleiding of na een opleiding in het bedrijf kwamen of niet. Dus niet iedereen kwam in het bedrijf, maar er kwamen wat mensen wel in het bedrijf, onder mijn vader op vrij jonge leeftijd. Want hoe oud was je vader toen hij dan in de zaak ging? Mijn vader was 14. Oké. Okay. Ja, en jij, hoe oud was jij? Ik ben op mijn 14e begonnen met echt officieel vakantiewerk. En wij zijn, ja, ik ben letterlijk opgegroeid in de auto en op de werkvloer. Want ik vond het, mijn moeder die deed op een gegeven moment controles. Nou, waar we het net over gehad hebben. Schoonmaakcontroles. Schoonmaakcontroles, ja. Maar begeleiding, andere tijd, andere markt. Bedrijven die begonnen op 10 vierkante meter en die groeiden zo hard. Dat werd op een gegeven moment 1000 vierkante meter en 10.000 vierkante meter. Meerdere vestigingen. Nou, in die tijd deed mijn moeder vooral de start van de echte schoonmaakactiviteiten. Dus niet zijn de trappenhuizen, maar echt de bedrijfsmatige schoonmaak. Die heb ik dus ook nog meegemaakt als kind. Daar ben ik echt van opgegroeid. En ik vond het altijd zielig dat mijn moeder met name na een dag werken ook 's avonds nog eens een keer op pad moest. Om, ja, richting de medewerkers te gaan. En ja, als kind, als kleinkind, dus denk ik zeker vanaf mijn tweede, derde, vierde, ging ik 's avonds ook mee. Ah, joh. En dan soms moest ik in de auto blijven zitten en ook heel vaak zat de hond erbij. Dus dan zat ik samen met de hond in de auto. Maar nog vaker werd ik dan meegenomen in kantoor in. Ik werd ergens achter een bureau neergezet met een vel papier en een stift. Dan gaan we kleuren en tekenen. En een half uur later werd ik weer opgehaald. Ja. En dan gingen we naar de volgende klus. Ja. Ja, en ja, zo groeide erin op. De kleine Kevin, wat voor jongetje was dat? Een vrolijk jongetje. Ja? Ja. Ja, vrolijk en een clown. Dat was, zo zie ik mijn jeugd ook hoor. Goede omstandigheden. Opgegroeid letterlijk overal. Dus denk ik, niet op één locatie, want ja, het bedrijf zat in Utrecht. Ouders altijd aan het werk, kinderen dus ook mee. En niet alleen ik, maar ik zie ook bij neefjes en nichtjes, hè, was dat ook zo. Nou ja, school, wij spreken in Maarsen, woonachtig in Tienhoven. Ja, en uiteindelijk ook in het bedrijf aan het werk. Hè. Dus met name schoolvakanties. Nou ja, te klein om alleen thuis te laten, maar ook geen oppas hebben. Nou, daar ging je mee. En dan werd ik ook vaak als jochie van 8, 9, mocht ik mee met, ja, de uitvoerende medewerkers.
van nou joh, neem Kevin maar mee, hè, want er is geen ziek. Nou, ja. Neem Kevin maar mee, je kan vegen of wat dan ook. En lekker aan de slag. En het is nooit een verplichting geweest, want het is iets wat er zo in zat bij me, want ik vond het ook leuk. En ik heb ook heel lang, echt heel lang, tot vrij recent, heb ik ook altijd, al moest ik een postzegel plakken. Als het nuttig was, dan vond ik het leuk. En vanuit mijn toch ziekte en herstel maak je dat op een gegeven moment wel mee. Dat je denkt van, hé, maar waarom vind ik het niet meer leuk? Ja, dus dat stuurt je ook wel weer om het te doen van andere dingen. Kan je nog herinneren de eerste moment waarop je het niet meer leuk vond? Of een voorbeeld uit die periode? Nou, ik ben echt... Ik ben opgegroeid in een hecht familiebedrijf, waar op een gegeven moment toch wel wat scheurtjes kwamen in de onderlinge verhoudingen. Vanaf dat moment, ja, ik ben er een van verantwoordelijkheid. Dus ja, waar een ander het liet liggen, ging ik het oppakken. Ik had ook nooit officieel promotie gehad of gekregen of wat dan ook. Want ik heb het alle genomen. Dus dat typeert mijn persoonlijkheid ook. Ja, en toen had ik op vrij jonge leeftijd, ik denk op 26-jarige leeftijd, had ik echt wel de hele organisatie op mijn rug liggen. Maar ja, je bent jong, je hebt energie, je weet niet beter. Je vindt het leuk, hè? Je vindt het vooral leuk. En aldoende leer je. Dus vanaf dat moment heb ik eigenlijk ook voor mezelf te weinig begeleiding gehad en meer alles meemaken. Met goede en slechte dingen hoor, dus met vallen en opstaan letterlijk. En op 30-jarige leeftijd had ik het bedrijf overgenomen. Ja. Ja, omdat daar een broeiering plaatsvond in tussen wat familieleden, met name tussen de aandeelhouders die er op dat moment in zaten. Het waren dan ooms en tantes? In dit geval waren het mijn ouders en een oom en tante. Maar daarin zit ook natuurlijk nog heel veel familie die er wat van vindt. En op verschillende functies en betrokkenheid. Dus er komt heel veel emotie bij. Ja. En dat zijn echt wel zware jaren geweest. En niet alleen voor de betrokkenen of vanaf het officiële deel. Op het emotionele deel. En dus zo ervaar ik het ook. Dus niet alleen van, nou, ik moet in één keer het werk doen voor 4 man die er niet meer is. Plus nog eens een keer je eigen dingen. Maar ja, dat ging ook privé door natuurlijk. Dus je was 24 uur per dag was je bezig met alleen maar negativiteit. En uiteindelijk, nou, dat slurpt op zich door. Het zijn allerlei processen. En binnen al die processen worden de keuzes gemaakt. En dat heeft uiteindelijk in geresulteerd dat ik eind 2002, formeel begin 2003, het toenmalige bedrijf overnam. Nou, dus dan ben je 29-30. En we hebben echt in 3 weken tijd een deal moeten regelen. Waarbij het over miljoenen gaat, qua waarde en belangen en noem het op. Van wie kocht jij het bedrijf dan over? Uiteindelijk kocht ik het bedrijf van mijn ouders over. Ja, dus maar die moesten eerst de familie uitkopen, als het ware. En in dezelfde handeling nam ik het bedrijf over. En dat had puur te maken. Mijn drijfveer zat op toen de tijd niet zozeer in het bedrijf. En ik ga het voortzetten, noem het op, als wel over de mensen en collega's in het bedrijf. Die dan ook al vaak tweede of derde generatie waren. Ja, en met hart en ziel zich elke dag inzet. Dus ik mijn drijfveer is vanaf dat moment ook geweest van voor mijn ouders, uiteraard voor ons gezin. Maar met name ook voor de mensen die wij in bedrijf hadden lopen. En ik was jong en ik vond alles nog leuk. Ja. En ik had dromen, hè, want ik nam toen de tijd 3 bedrijven over. 3 branches en inmiddels doen wij 6-7 branches. Ja. Dus ik ben daarna gaan ondernemen. Werd er toen nog geld verdiend in de schoonmaak? Of? Ja, zeker. Ja, dat was nog in de periode dat je vooral op de wijze waarop wij werkten. Je kon 2 kanten op. Je kon heel erg groeien, dus dan moest je echt naar kwantiteit toe moest. En nou ja, wellicht waarde creëren in de markt. Maar er is bij ons altijd gestuurd op ook gezond werken. Je bent als ondernemer al 24 uur per dag bezig. Het zit in je bloed, zit in je DNA. Dus werk privé bestaat er al niet. Dus er is altijd heel erg gestuurd op continuïteit en rentabiliteit. Nou, en dat laatste, dat zie je dat het steeds moeilijker werd. Nou, dan kom je weer terug van ja, hoe meer de politiek zich bemoeit met het bedrijfsleven. Dat heb je in de jaren vooral gezien. Het naar pappen en nat houden ging. Wellicht zijn we allemaal verwend. We hebben allemaal luxe. We klagen allemaal, maar we hebben allemaal ongekende luxe. Ja. Dat vergeten we wel eens. Nou, maar dat moet ook betaald worden. Dus het houdt in dat als ik boven in de boom ongekende luxe ken, dan is het de consument die ergens anders mijn rekening betaalt. En vice versa. Ik betaal ook voor degene die onderin die boom zit. Ja, dus dat is heel mooi, maar je moet het wel in verband houden. Je moet wel weten waar wordt geld verdiend, waar liggen de belangen. Maar hoeveel geld moet je verdienen om het leuk te hebben? Dus dat zijn ook allemaal dingen waar ik mee bezig ben geweest. En niet in die periode. Dus van, ja, je handelde op hetgeen wat je wist en wat je kon. En de rest maakte je mee en daar vond je wat van. Ja. Wie waren jouw leermeesters in het bedrijf? Ja, eerst mijn oom.
Wat heb je van je oom geleerd? Nou, dat heb ik met name het schoonmaakvak geleerd. En daaromheen het toezichtvak. Dus wellicht het hele operationele deel van met name de schoonmaak en reiniging en alles wat erbij zit. En van mijn ouders heb ik denk van mijn vader zeker, het ondernemen. En mijn moeder was ook heel ondernemend, maar die moest helaas vroegtijdig stoppen wegens gezondheidsproblemen. Dus en mijn vader die een stapje terug deed omdat mijn moeder niet goed was. He, dus waar je normaal gesproken wellicht nog een jaar 5, 6, 7 onder begeleiding door had moeten groeien, is dat bij mij in één keer door omstandigheden gekapt. En was het meer van, nou ja, zoek het maar uit. En iedereen was ook gewoon op dat moment emotioneel lam geslagen. Je komt uit een proces wat 2,5 jaar geduurd heeft. Maar al een hele aanloop heeft gehad natuurlijk. Ja, en ik was die jonge hond die dan dat opzij kon zetten. En dan ga ik die kar trekken. Maar vervolgens trek je in je eentje een kar waar een mannetje of 10, 12 op zit. En die zegt van, nou, ik vind het wel prima dat ik even die kar trek. Ik zie het wel. Daar ben ik te veel aan voorbij gelopen. Dus ik heb te veel op mijn schouders genomen. Ik ben te lang doorgegaan. Ik heb daarin, dus feitelijk, achteraf gezien, in mijn slechtste jaren qua gezondheid, heb ik het meeste gedaan. Bedrijven begonnen, samenwerkingen gezocht, ingezet op groei. Van, nou, waarom doen we het alleen in de grote regio Utrecht? Want we hebben heel veel relaties. Nou, die vragen regelmatig, kunnen jullie dit, kunnen jullie dat? Zeggen we nee, omdat het zogenaamd te ver van je bedshow is. Waarom zeggen we in godsnaam nee? Want nou ja, we hebben mobiele telefoons inmiddels. We hebben, nou, laptops kwamen of weet ik veel wat. Hè? Dus het mobiele werken, dat kwam steeds meer in. Nou, toen zijn we gaan verbreden in geografische lijnen als het ware. Maar in de tussentijd ook verbreden in dienstverlening. Nou, dat was een NN verhaal. Achteraf gezien had ik dat gewoon niet moeten doen. Even een korte onderbreking met een belangrijke vraag aan jou. Want wat heb jij geregeld voor het geval je van de ene op de andere dag zou komen uit te vallen? Wat gebeurt er dan met je bedrijf, maar vooral wat gebeurt er met jou persoonlijk en ook in financieel opzicht? Samen met ASR voerde ik 3 openhartige gesprekken over tegenslag en veerkracht en dat deed ik met Saskia, Vincent en Pieter. Ondernemers met een bloeiend bedrijf die van de ene op de andere dag niet meer konden werken. En die verhalen hoor je in aflevering 256, 257 en 258 van deze podcast. Als ondernemer wil je natuurlijk niet uitvallen en daarom is het belangrijk dat je veerkrachtig bent, want voorkomen is beter dan genezen. En als het dan toch misgaat, is het fijn dat je iets geregeld hebt, zodat je weer snel door kunt met ondernemen. Wil je weten hoe veerkrachtig jij nu bent? Vul dan in 2 minuten de veerkrachttest van ASR in. Ga naar asr.nl/veerkrachttestondernemers. Heb je ook een les voor ondernemers die nu luisteren op dat punt? Naar focus. Hou je focus. Bij ons is het altijd, laat ik zo zeggen, de successen van een bedrijf binnen een groep financieren vaak de start van een ander bedrijf. Maar je hebt constant de focus nodig. En hoe pak je dat aan? Want ik denk dat heel veel ondernemers weten dat ze moeten focussen. Dat zeggen mensen ook vaak. Maar hoe maak je dat concreet? Het zijn een beetje modewoorden, hè? Laat ik zo zeggen. Maar je leert ook. Ik wil dingen terugbrengen naar het begin. Gewoon zoals het was. En zoals het gezond was voor iedereen die ermee bezig was. Maar ook vooral vooruit jezelf. En dat je dingen doet waar je ook zicht op blijven hebben. Vroeger had ik bij wijze van spreken gemiddeld per dag zeker 100, misschien wel meer, taken. Nou, en dan kwam elke dag kwam erbij. Nou, een dag vrij kostte mij gewoon. Was geen dag vrij, dat was gewoon een dag erbij. Zo werkt dat. Omdat je gewoon te veel deed, wilde, noem het op. Maar feitelijk en vooral in de dienstverlening, je bent afhankelijk van de mensen die het voor je moeten doen. Nou, als je daar je zicht op kwijtraakt, je contacten. Ik liep heel ver voor die groep, voor die troep uit. Ja. En dan keek je af en toe naar achter en dan zag je er wel een paar nog lopen. Dan denk je, oh ja, ik ben nog in zicht, dus dat zal wel goed gaan. Nou, als je het vroeg, zeg je, oh, maak je geen zorgen, komt wel goed. Maar er komt een moment, dan ben je ze kwijt. Dan zijn ze jou kwijt. En dan gaan ze weer terugvallen naar oude gewoontes. En jij denkt dat ze inmiddels alweer nog steeds doen wat ze moeten doen. En uiteindelijk weet niemand meer hoe dingen lopen. Nou, dus dan wijk je ook daarin af van je primaire processen en kom je meer op de secundaire processen uit, dat je daarop gaat sturen. Van ja, maar als de lijnen maar gevolgd worden en als de processen maar gevolgd worden. Maar het gaat niet meer over hetgeen wat je doet, waar je dus feitelijk het geld mee moet verdienen. Kom je nog verder van de bedoeling af eigenlijk? Ja. Nou, en dan komen de momenten en die heb ik in 2013-14 gehad. Dat ik echt dacht van ja, oké, waar zijn we nou mee bezig? Ja. Want ik kan wel alles willen. Maar feitelijk blijkt dus dat de organisatie niet alles aan kan. Nou, dan zag je ook dat mensen in de stress kwamen en weet ik het allemaal. En in de tussentijd was je zelf ook aan het afbranden. In de jaren dat ik al
ja, een beetje half aan het ziek worden was. Hè. Je krijgt allerlei signaaltjes, maar die negeren. Maar je sport, je werkt, maar je drinkt, je rookt. Dus je ging hard op alle terreinen. Ja, hard op alle terreinen. En dan zie je dat uiteindelijk die hele balans weg is. Ik riep thuis wel eens van, joh, ik ben jaloers op mensen die bij wijze van spreken een modelspoorbaan op zolder hebben. De werk doen, thuiskomen, een hap eten naar binnen gooien. En dan vervolgens een uurtje of twee machinistje gaan spelen en helemaal zen worden. Nou, ook daarin gewoon een conclusie moeten trekken. Ik vind alles leuk, ik wil ook alles doen. Dat is een mooi voorbeeld. Ik heb een hele tijd de Volkswagen Endurance Cup gedaan met wat mensen. Nou, dat waren races, autoraces. Minimaal 4, maximaal 24 uur. Nou, met anderen. En ze kregen mij die auto gewoon niet in. En niet omdat ik dat racen niet leuk vond, maar omdat ik eigenlijk al zo moe was. Dat ik wist van, nou, ik moet nu wat doen. Wat uitput. Ja. Letterlijk uitput. Dat komt niet goed. Dat komt niet goed. Ja. Dus het is het lichaam wat toen al aan het protesteren was. Maar de geest die dusdanig sterk is, vooral in mijn geval. Van, ja, hoppakee, aan de kant. Want we gaan dat doen. Nou ja, het naar een circuit toe. Het feitelijk trainen, racen en hetgeen waar ik het zwaarst mee had, was na de race naar huis. En het was omdat je al wist dat je zo verrot moe werd, dat je dan ook nog denkt, ja, maar dan moet ik ook nog in een auto naar huis. Hè? En dan, of een uur, of 3 uur, of 4 uur. Dat was eigenlijk al te veel dan. Eigenlijk al veel te veel. Ja. Maar daardoor ben je dus wel letterlijk je reserves aan het verbranden geweest. Nou, dan heb je het over iets wat je leuk vindt. Hè? Dus als we het over balans hebben, nou, zoek vooral ontspanning, zoek een hobby. Doe dingen die je leuk vindt, naast de dingen die je moet doen. Want we hebben allemaal dingen die we moeten doen. Maar hou dat in balans. Nou, dat racen was op dat moment, wij spreken niet de balans. Maar ik deed ook nog aan voetbal. Ik was aan het golven. Ik deed skiën 3, 4 keer per jaar. Dus fysiek, qua beweging, kreeg ik zat. Maar eromheen was ik één knalhard aan het werken. S'avonds liep ik netwerkborrels af. Ik ben met name gestopt in het gezelligheidsdeel. Ja, de energie die je hebt. En het klinkt heel zweverig, maar geloof me, ik heb echt al les betaald. Die wil ik besteden aan dat wat echt belangrijk is. En wat is dat? Dat is, nou ja, mijn gezin. Mijn eigen persoon en mijn gezin. En daarnaast ja, mijn verantwoordelijkheid als zijnde eigenaar, directeur van de Kroon. Ja. Nou, in de tussentijd, en dat vond ik wel leuk. Ik had al vanaf 2010 bij wijze van spreken mijn motorrijbewijs gehaald. Om een keer met wat maten een mooie motortrip te doen. Dus hebben we vorig jaar zijn we met 7 man, waarvan 5 maten en 2 maten van maten. Zijn we in Amerika geweest. Hebben we 2 weken op een motor van Harley Davidson rondgereden. Zo, wat vet. Vond jij het zelf ook vet? Of was het toen een moedje? Nou, feitelijk was het een moedje. En het was niet helemaal handig. Want ik zeg ja, we plannen dat in. En ik had niet nagedacht van, mijn vrouw is zwanger. Dus er komt een baby aan. Ja, laat ik zo zeggen. Dus het moment waarin wij gingen, nou, dan was het kind er al zo gezegd. En inmiddels al misschien een half jaar oud. Maar je hebt er nog even een anderhalf naast lopen. Ja. En mijn vrouw is ook ondernemer. Dus die is ook druk. En ik had er helemaal niet bij stilgestaan. Ja, ik lach erom, maar eigenlijk was het niet leuk. Nee, dus ik zat wel in de shit. Dus ik ben er bezig geweest van, nou ja, dat is logisch. Ik moet kiezen voor mijn gezin. En ik wil niet dat daar iets ontstaat. Wat doordat ik iets ga doen wat ik wellicht leuk vind. Want dat wist ik ook niet. Want ik had amper motor gereden na 2010. Maar 2-3 dagen later zit ik in het vliegtuig naar Las Vegas. Want dan gaan we 2 weken moet ik op zijn motor zitten. En dat heb ik nog nooit gedaan. En ik had dus door ook mijn ziekte en vermoeidheid. Had ik dus ook niet de meters kunnen maken in Nederland. Dus ik ging daar naartoe en ik had echt zoiets van, nou, joh, stel dat het niet gaat. Hè. Laat ik met die gast die reis organiseerde. Ja, die zei, we rijden met een auto en een aanhanger. Dus gaat het echt niet, zetten we die motor op je aanhanger, ga je lekker in die auto zitten. Maar ik zal je vertellen, het is het beste wat ik ooit gedaan heb. Nee joh, vertel. Nou, je zit gewoon, we reden per dag 300-400 kilometer. Dus totaal hebben we 3.000 of 4.000 kilometer, ik denk tegen de 4.000 kilometer gereden. Arrive and drive. Dat is volledig georganiseerd. Je stapt 's morgens. Het enige wat ik vroeg, niet waar ga ik naartoe. Want dat wisten we. We hadden ook een programmaatje. Maar dat interesseerde me helemaal niks. Ik vroeg alleen maar wat voor weer gaan we krijgen. Want daar kleedde je op. Oh, ja. En voor de rest was het gewoon, nou, ik stap op die motor, start hem en ik rij achter je aan. En echt elke dag bizar. Want ik was ook nog nooit in de Verenigde Staten geweest. Maar echt elke dag was het wederom een filmdecor. Het was echt ongelooflijk. Qua natuur, qua cultuur. Dus ja, en dan zit je op zijn motor. En dan heb je toch, ja, je rijdt een uur, anderhalf uur. En dan stop je weer ergens. En ja, of je gaat even wat doen. Of je neemt gewoon even een pauzetje. Lult even bij over hetgeen wat je gezien hebt met je maten. En wat zie je bijvoorbeeld? Nou, vooral natuur.
Wij hebben echt gekozen voor de natuurroute. Want je kan 100 kanten op. Hè? Dat is mooi. Wil je... De meeste bekendste is natuurlijk Route 66. En wij hebben gekozen voor de natuurroute. Dus veel natuurparken. Maar dan kom je ook Grand Canyon, Monument Valley. Dat zijn natuurlijk de wat bekendere dingen. Maar je wordt echt overweldigd. Dus op een gegeven moment reden we vooral lange stukken waar kloten. Dus als je echt op een snelweg. Soms had je stukken snelweg. Ja, en dat is recht toe, recht aan. Dus dat is op een gegeven moment, je nek gaat pijn doen. En alles gaat zeer doen. En die gast die blijft maar doorrijden. En dan zie je wel af en toe wel eens te zwaaien. Hey, even stoppen en even de beentjes trekken. Maar ja, dat is ook zo'n programmaatje. En dus dat is ook een beetje aan het rammen. Nou, en dan zit je in een groep met twee of drie mensen die, nou ja, wij spreken 20.000 kilometer per jaar per motor reden. Maar ook dus mensen zoals mij die vanaf het moment dat ze de rijbewijs hadden nog een 100 kilometer gereden hebben wij spreken. Maar dan reden we op een gegeven moment reden we echt in de woestijn. Dus zo is het, nou 38, 39 graden. En dan een lange weg. En om je heen alleen maar zand. En dan je ziet nog net de cowboys en indianen die rijden. Want die verwacht je dan. Het is gewoon een filmdecor waar je in zit. En je ziet dan ook zo'n lange weg voor je. Nou, dat is ongekend. Want dat zien we hier niet. Maar dan zit je ook echt van A tot Z. Heb je een zicht bij wijze van spreken van 30, 40 kilometer voor je. Ja, geweldig. En eromheen dus het filmdecor. En we hebben stukken gehad dat je in elke bocht zat je gewoon met je bek open. Zo mooi. En dan af en toe eens even kunstmatig een fotootje nemen tijdens het rijden of tijdens het stoppen. Je krijgt hem niet op de foto. Je krijgt hem niet op. Nee, echt niet. Nee. En ik had elke dag mijn vrouw aan de telefoon. En ja, hoe is het? Waar zijn jullie? En noem het op. Ik zeg, ik heb echt het idee dat ik gewoon in een film rij. Alleen ik mis de cowboys letterlijk. De cowboys en indianen. Ja. Maar het grootste voordeel wat ik ervan heb genoten is dat die vermoeidheid. Dat je ziet dat als je iets doet wat ontspant, dat ook die vermoeidheid meevalt. Omdat je het leuk vindt. En je zat gewoon, een uur, anderhalf uur, elke keer zit je alleen met die motor. Weliswaar, je rijdt achter iemand aan en je rijdt tussen mensen in. In de mooiste omgeving die ik tot nu toe gezien heb. Verstand op nul. En ik heb echt elk dossiertje, wat ik zakelijk en privé had, heb ik dus in die 2 weken tijd... Geprocessed. Heb ik gewoon er doorheen laten lopen. Ja, ik ben nadenken geweest. Wow. En ik heb, denk ik, het belangrijkste voor mij... Ik heb beslissingen genomen. Ik zeg het ook tegen mensen. Ik zeg, als je echt wat wilt doen, moet je zo eens doen. Ga je komend jaar een motortrip maken? Ik ben weer begonnen, omdat we natuurlijk ook allerlei dingen gingen goed, maar allerlei dingen gingen fout. Ik merkte ook gewoon, ik voelde ook dat ik nodig was. Ik had op die motor beslissingen genomen. Dus ik ben begin dit jaar weer officieel begonnen. Daartussendoor. Gefeliciteerd. Dankjewel. En waarbij ik me de laatste 3-4 maanden, omdat je weer in control komt. Als je er lang uit bent, duurt het ook weer lang voordat je erin bent. Plus in 2,5 jaar tijd is natuurlijk ook veel veranderd. En je bent weer in control en dan merk je dat je weer beter gaat voelen. Alleen je doet het wel op een gezonde manier. Dus ik 1 of 2 afspraken per dag hooguit. Ja. En niet meer 8. Je kent je grenzen beter. Ik ken zeker mijn grenzen, maar ik geef het met name ook goed aan. Waardoor ook het verwachtingspatroon bij anderen aangepast is. Dus dat ik ook door het afpellen van drukte, ook taken en verantwoordelijkheden, dat ik nu ook zie dat ik meer tijd heb voor mijn collega's. Om meer als adviseur ze bij te staan. Maar dat heb ik dus ook geleerd vanuit die vermoeidheid. Omdat je gewoon niet komt. En in het begin, dan moet je leren. Dan zeg je ja. En dan ben je ergens. Of je maakt wat mee. Dan denk je, dat is niks. Nee, ik voel me kloten. Of ik, in mijn geval had ik gewoon 3, 4, 5 dagen nodig om bij te komen. Dat ik echt helemaal niks kon. En toen was het ook, maar dat moet ik niet willen. Het is het niet waard. Is niet waard. En probeer je op dit ogenblik, probeer ik het ondanks alle verantwoordelijkheid, zakelijk en privé, probeer ik het zo goed mogelijk voor mezelf te managen. Maar voor eigen behoud, voor zelfbescherming ben ik ook aan het zorgen dat ik mijn prikkels zoveel mogelijk aan het wegnemen ben. En wat meer focus op dingen die ik ook zelf leuk vind. We hadden het net over het motorrijden. Nou ja, Kev, sorry, maar dit moet je gewoon elk jaar gaan doen. Ten middelen, je hebt iets ontdekt wat je echt super vet vindt. Ja. Hier kan je zelf zo'n verdienmodel aan hangen. Je gaat gewoon met, 5 ondernemers ga je een week ga je rijden. Dat is top hoor. En dan praten met elkaar, want al die gasten hebben hetzelfde probleem. Te veel stress, te veel opties, te veel bagage, weet ik veel wat. Maar juist precies wat jij gedaan hebt, daar zijn superveel ondernemers die daar heel veel aan zullen hebben. Ja, die het ook veel doen. Hè? Dus even wat jij zegt is wel leuk. Dus je spreekt mensen van, we hebben een golftripje of we gaan een voetbalwedstrijd. Waar resulteert dat in? Dat is gezelligheid, deels sportiviteit, maar ook vooral veel drank.
je ziet met dat rijden, zie je dus dat ja, die drank, dat werkt gewoon niet. Nee, dat is gewoon beperkt, het is gewoon gezellig. Ja, dus in één keer wordt het heel anders. Wij doen ook in Spanje het een en ander. En mijn ouders wonen er half. Dus onder het mom van, nou, eigenlijk moeten we jaarlijks wat doen. Maar het is alleen voor mezelf wel goed. Had ik ook zoiets, ja, maar je hoeft niet elk jaar voor heel veel geld zo'n trip te maken. Dat moet je wel doen om de zoveel jaar. En dat is ook echt mijn bedoeling. Al is het maar even om helemaal volledig te landen. Maar we kunnen ook zeggen van, nou ja, we gaan dat doen een week hier in Spanje. Dat moet ik eerlijk zeggen, dat op het moment dat je in Spanje de binnenlanden ingaat. Ja, dan Europa is geweldig. Europa. Als je dit gaat doen, dan ga ik een keer mee. Ja, ik heb nog geen motorrijbewijs, maar dat staat op het lijstje. Nee, maar dat dus is echt... Binnen nu een 10 jaar ga ik een keer mee. Nou, en waarom Spanje? Omdat je dan... En het weer is goed, moet ik eerlijk zeggen. De binnenlanden van Spanje, die zijn heel onbekend bij het... Nou ja, laat ik zo zeggen, Nederlands publiek. Maar ik moet eerlijk zeggen, briljant mooi. Briljant mooi. Ja. Ik kwam er zelf ook al 30 jaar voordat ik echt een keer een bergkam overging en een andere wereld terecht kwam. Ja, ik dacht van, wauw. Nou, de wegen zijn de beste van Europa. Ook betaald door Europa trouwens, maar in principe de beste van Europa. Het is relatief dicht bij huis, hè? Ja. Dus je kan het redelijk low budget doen. Het leven is daar goedkoop. Hè? Hoe verder je van het toerisme af bent, hoe goedkoper het zeker wordt. Ja, en moet ik eerlijk zeggen, het landschap is dusdanig mooi dat je werkelijk met je bek open gaat rijden. En de mensen zijn super vriendelijk. Want het is gewoon Europees. Ik heb er aan zitten denken om die oude motor die ik hier heb, bij wijze van spreken, in Spanje neer te gaan zetten. Maar dat hoeft niet, want dezelfde oude motoren, die koop je daar weer. Moet wel zeggen dat door het hebben weer van een jong gezin, dat soort zaken natuurlijk ook weer moeilijker te plannen zijn. Ja, dus dan moet je nog veel bewuster kiezen om te gaan doen. Ja. Dus dan kan je niet afwachten tot het gebeurt. Juist. Dan moet je echt zelf zeggen, oké, dit ga ik nu doen en dan zet ik het in de agenda. Nou ja, en tot voor een paar maanden geleden kon ik dat dus nog niet doen, omdat ik nog met heel erg vermoeidheid te maken had. Ja. En dus heb ik echt lopen tobben en worstelen met dat soort zaken. Dus die balans zoeken van, nou ja, ik heb werk, ik heb verantwoordelijkheden. Ja. Nou, er liggen wat nare dossiers, dan moet je doorheen. Ja. En je hebt thuis jonge kinderen, gezin, nou, ook met 2 ondernemers. Daarnaast heb ik ook nog eens een keer de handicap dat ik een redelijk grote tuin heb, wat die ook onderhoud nodig heeft. Gelukkig heb je een bedrijf in groen onderhoud. Ja, maar dit is te veel groen voor het bedrijf. Maar ik vind het zelf ook heel leuk. Alleen maar de rode draad in de afgelopen 3 jaar was gewoon die vermoeidheid. En een van de belangrijkste dingen die ik inmiddels geleerd heb, is dat het ook wel eens goed is om niks te doen. En dat ik dan ook niemand in de weg zit, maar vooral mezelf niet. Dus ga plat, pak een boek. Ik heb bijvoorbeeld een hele, zo wel leuke. Je zit thuis en je mag niks. Hè? Je mag van alles, maar het moet vooral mag niet echt belastend zijn. En toen, ik moest op zoek naar hobby's. En toen ben ik teruggegaan naar mijn jeugd. Ik, wat vond ik vroeger nou leuk? Nou, stripboeken lezen. Een vriendje van mij, nou, die had zijn ouders, nou, die hadden alle stripboeken die ooit gemaakt waren in de wereld, die hadden ze verzameld. Dus ja, ik zat daar 3-4 weken in de dagen in de week. En omdat mijn ouders veel werkte, bleef ik ook vaak slapen. En ik vond het geweldig. Want ik ging naar bed met een stripboek. En ik stond op met een stripboek. En in de pauzes zat ik met een stripboek. Dus toen ben ik op internet gaan kijken. Van, nou ja, waar vind ik die stripboeken? Dus ik had een lijstje gemaakt van wat vond ik nou leuk om te lezen. Nou, toen kwam ik op marktplaatsen uit. Er werden allemaal individueel werden de boekjes aangeboden. Maar ik was helemaal niet bekend met marktplaatsen. Dus op een gegeven moment, nou kijk, ik denk, nou, dat duurt wel lang zeg. Dan moet je losse stripboeken kopen, sturen ze op. Of je haalt op, of weet ik veel wat. En toen kwam ik een knop tegen dat je ook collecties in kon drukken. Nou, toen werd het in een keer, ging een hele andere wereld open. Van, nou, complete collecties. Nou, ik heb in die periode ben ik allemaal stripboekcollecties aan het opkopen geweest. Van mensen die om wat voor reden dan ook ervan af moesten. Dus alleen het onderhandelen was al leuk. De redenen van de mensen die je hoorde, was leerzaam. Heb je een voorbeeld? Ja, dat is het mooiste voorbeeld. Bijvoorbeeld een collectie Suskenwiskenboeken. Nou, dat zijn voor de meeste de bekendste stripboeken. En iedereen heeft ze wel gelezen in het verleden. Die werden bij wijze van spreken, de van A tot Z, de complete collectie, werd bij wijze van spreken aangeboden voor gemiddeld €900, €1000. Maar er zaten ook collecties bij die misschien met wat minder speciale uitgaven. Maar er werd nog steeds €500-600 voor gevraagd. En ik had een keer zo'n bod uitgebracht op hun collectie. Blijf staan in je geschiedenis en dat zie je. Er werd ook niet op geboden. En op een gegeven moment vanuit het niets krijg ik een berichtje van, nou joh, luister, ik accepteer je bod. Nou, leuk, prima, waar moet ik heen? Dus naar ergens bij Arnhem. Dus alleen dat vond ik al leuk, hoor. Ik ben heel Nederland doorgereden. Met de auto weliswaar, maar toch? Ja, ik had ook een Jaguar XKR had ik gekocht. En Silverstone uitvoering. En een beest van een auto. Dus dat was ook gewoon hobby om in dat ding te rijden. Okay, overdwars over de rotonde? Ja, geweldig, joh, geweldig, man. En vooral als je die sportknop indrukt. Joh, dan. Maar uiteindelijk, ik kom daar in Arnhem. Ik parkeer voor een uitvaartorganisatie. Dus ik denk wel, zit ik hier wel goed?
Nou ja, aanbellen. Mensen doen ook. Ik zeg, ik kom voor die en die marktplaats, collectie stripboeken. Nee, maar dan zit je goed. Ja, dat is een collega van ons. Die woont hierboven. En zo, zo, zo. Nou, die man, die gaat dus weg. Die zat te vertellen van, nou, ik ga met pensioen en ik ga wonen in Indonesië. Maar ik kan die boeken niet meenemen. Die stond het eigenlijk met tranen in zijn ogen te vertellen. Dus ik al van, ja, joh, maar dan pak je toch in, neem je mee. Zijn hele leven had hij dus opgebouwd, hè, die collectie. Dus echt van jongs af aan. En nou was inmiddels dus in de 60. Met allemaal speciale dingetjes erbij en noem het op. Ja, en ik weet niet meer wat ik geboden had, hoor. Maar het zal rond de, wat ik veel, 200, 250 euro geweest zijn. Maar ik hoorde het verhaal aan. En ik had echt zoiets van, ja, weet je wel, ja, ik kan niet veel voor je doen. Hè, want dat is ook een beetje de ene dood, de ander zijn brood. Jij moet er vanaf, ik wil hem hebben. Maar ik leef met je mee, want hij kon het echt niet meenemen. Hij zei, ik ga er een heel ander leven leiden. Ik wil ze niet meenemen, omdat ik ze dan zie verpulveren, bij wijze van spreken, tot aan mijn dood. Dus ja, aan de ene kant heel triest dat ik daar een collectie wegkaap, hè, want zo zie ik het dan. Maar dat je dan, ik kwam gewoon op plekken, dat soort, en ik meerdere van dat soort dingen gehad. Ja, gewoon geweldig. Nou, het hebben van die boeken, dat was voor mij dus echt iets van, nou, dan ga ik lekker op mijn gemakje stripboekjes lezen. Ja. En dat heb ik ook gedaan. Alleen uiteindelijk, ja, we hebben gewoon een jong gezin thuis. Je bent gewoon, als we op school zitten of op de kinderdagverblijf of wat dan ook, ja, die momenten probeer ik wel eens te pakken om te spijbelen. En dan kan ik zeggen van, nou, ik ga 's morgens wat doen. Dan ga ik 's middags naar huis. En dan ben ik altijd mobiel bereikbaar en ik volg mijn mail en noem het op. En dan ga ik vooral gras maaien, dan ga ik de dingen doen die ik leuk vind. Of dus op zijn motor zitten. Nou, dus het afbellen van wij spreken hobby's en bezit, tot hetgeen wat je daadwerkelijk leuk vindt en energie van krijgt. En daar dan ook zorgen dat je de omstandigheden creëert daar gebruik van kan maken. Ja. Geloof jij dat je het zelf creëert? Deels, ja. Deels, zeker. Grotendeels of klein deel ervan? Het nadeel is, en dat heb ik ervaren, dat je als ondernemer kan je niet met alle respect ziek zijn en herstellen. Dus je kan niet los van je bedrijf. Het bedrijf is altijd... Heeft je altijd gewoon nodig. Al is het maar voor tekenen van documenten, jaarverslagen. Ja, je zit er altijd aan verbonden. Dat houdt ook in dat je... ik riep wel eens veel... Nou ja, ik, hoe gaat het op de zaken? Mensen zeiden... Van, ja, ik weet het niet. Zolang mijn salaris betaald wordt, zal het wel goed zijn. Maar ja, feitelijk, je zegt het met een glimlach op je gezicht. Maar het voelt natuurlijk niet lekker. Je hebt altijd in controle gezeten. En je weet niet helemaal wat er gebeurt. Plus de informatie die je krijgt is natuurlijk ook gescand. Je hoort en ziet niet alles wat er zich afspeelt. En je krijgt vaak alleen de mooie berichten, terwijl er ook minder mooie berichten waren. En die heb ik volledig gemist daardoor. Dat is ook een van de redenen dat ik dit jaar weer begonnen ben. Is ik zou wat anders gaan doen, wel binnen het bedrijf. Maar ik ben ook echt geschrokken van bepaalde zaken zoals die gegaan waren en de resultaten daarvan. Nou, daar ben ik tot voor, nou, ik denk zeker wel een maand, anderhalve maand geleden, ben ik daar ook echt mee bezig geweest. Ik hoor toch een beetje eigenlijk de nieuwe Kevin praten. Ja, zeker. Ja. Gefeliciteerd. Dankjewel. Voelt het ook zo of niet? Ja, voelt ook zo. Ah. Ja. Er zijn heel veel minpunten voor mijn afwezigheid. Helaas. Maar als persoon is er niks beters geweest voor mij als persoon. Dus uiteindelijk ook wellicht als leider van onze troepen. Dat ik eruit ben geweest. En ik ben echt niet een ander persoon geworden. Maar ik ben gewoon meer in balans gekomen. Ik denk dat ik een betere leider en vooral een betere ondernemer ben. En op dit ogenblik moet ik ook zeggen dat we weer rustig... Ja, bloed kruipt waar het niet gaan kan. Dus dat ik weer rustig mijn ideeënboekje aan het openen ben die ik altijd bijhoud. En daar weer gaan kijken naar nieuwe zakelijke dingetjes. Zonder te veel weg te lopen van de kern hier. Hè? Want dat deed ik in het verleden fout. He, dan denken we, nou, alles geregeld, iedereen doet zijn ding, er wordt goede winst gemaakt, continuïteit is gegarandeerd. Nou, ik ga wat anders doen. Nou ja, het probleem wat je hebt in mijn geval, je moet zo zien, ik ben nu 45, over 3 weken word ik 46 en ik ben, ja, het ligt aan hoe je het ziet, maar vanaf mijn geboorte ben ik actief in dit bedrijf. En ik heb me ook altijd laten leiden door het bedrijf, door familieverantwoordelijkheid in het bedrijf, maar ook daarna als eigenaar of wat dan ook. Dat in creativiteit kan je zelf... Je moet soms dingen doen of je hebt heel lang dingen gedaan die niet bij jou horen. Dus ik ben altijd onrustig geweest aan de achterkant van ik wil ook doen wat ik goed in ben. Hè, ik zou professioneel bij de marine gaan. Maar doordat mijn moeder ziek werd, in de jaren 90, de economie was booming. Dat mijn vader gewoon uiteindelijk zei van ja, maar je kan niet weg. Het was wel de bedoeling dat ik wat anders ging doen. Ja. Op avontuur, ja, letterlijk. Maar uiteindelijk, ja, het lot had wat anders in petto. En ik heb daar natuurlijk ook in jeugdige naïviteit gekozen voor de verantwoordelijkheid in het familiebedrijf. En daarna ben ik al op ondernemen geweest om ook vooral te zorgen voor familie, maar ook mijn ouders en iedereen die eromheen hing.
En nu moet ik, ja, misschien niet het juiste woord, maar gevoelsmatig een beetje verhufteren. Omdat ik in eerste instantie aan mezelf moet denken, heb een gezin. Ja. En daardoor kan ik nog steeds goed zijn voor de mensen om me heen. Maar first things first. En dat heb ik nooit gedaan. Nee. En ja. Dan moet ik ook eerlijk zeggen, je had het over de financiën, over geld of wat dan ook. Ja, ik heb, mijn drijfveer is altijd te weinig gelegen aan het feit van geld en luxe en allerlei andere dingen. Daar kom ik helemaal niks tekort hoor, dus dat moet ik ook zeggen. Maar niet van, joh, ik maak van een euro, 2 euro en dan wil ik 4 euro en dan verdubbelen, weet je wel. Dat is nooit mijn intentie geweest. Ik ben altijd aan het beheren geweest in het familiebedrijf. Maar daardoor mezelf ook wel dus vergeten. En ja, daar kom je dan achter in de crisis. En doordat je uitvalt, je afhankelijk wordt van anderen op financieel vlak. Maar ook gaat nadenken, oké, vanuit herstel, wat prikkelt mij nou? En dan merk je ook dat je dus door een bepaalde levensstijl, wijze, huisvesting, weet ik het allemaal, heb je wel heel veel prikkels om je heen hebt. En die je gecreëerd hebt. Vroeger had ik bij wijze van spreken, ik ben een petrolhead. Ja, ik heb 5 auto's voor de deur staan. Ja, dus daar waar je dagelijks zakelijk in reed, daar waar je privé mee reed, waar je ook geen zakelijke kilometers, geen privékilometers maakte. Nou, dat was dan altijd ook wel een leuke auto, bij wijze van spreken. Hoeft niet nieuw te zijn, maar het moet wel een bijzonder ding zijn. Nou, dan had je nog een hobbyauto erbij staan, Jaguar of wat dan ook, waar het alleen maar mooi was om naar te kijken. Dus laat staan rijden, dat is weer een andere avontuur in een Jaguar, vooral een oude. En tegelijkertijd dus ook de stress had door tijdgebrek. Ja, wanneer moet ik het doen? Maar het hebben van dat bezit, dat geeft dus dusdanig prikkels af dat je onrustig wordt, omdat het tijd kost. Maar feitelijk gaat het erom dat je uiteindelijk, en daar heb ik best wel wat discussie over, van we zijn met z'n allen, zijn we er heel op gericht, en dat is ook heel normaal, om te groeien. We moeten groeien in ons werk, we moeten groeien in onze interesses, we moeten groeien in onze persoonlijkheid, we moeten financieel groeien, we willen groter wonen, groter rijden. Het geeft allemaal stress. En stress kan ook wel goed zijn hoor. Dus het is goed dat daar een bepaalde balans in gevonden gaat worden. Alleen uiteindelijk bouw je dus heel veel bezit op. Dus prikkels. Nou, mijn ervaring is van breng het gewoon weer terug naar een normaal niveau. En dan ga je ook merken dat je prikkel niet meer hoeft te zitten in meer inkomen genereren. Maar feitelijk gewoon wat je ook zakelijk altijd zou moeten doen. Dat vergeten we ook wel eens. Zorg dat je kosten laag blijven. En dat je daarin gewoon rust gaat vinden. Hoef niet tering naar de nering te zetten, maar zorg wel dat je de druk op je leven vermindert. Je ziet jonge mensen tegenwoordig. Je hoeft geen ondernemer meer te zijn om heel druk te zijn. Hè? Je hebt ook onze carrière-tijgers, nou, die worden goed beloond, bonussen. Maar brengen 4-5 dagen in de week kinderen naar kinderdagverblijf. Want ik moet vooral een carrière-tijger zijn. En daarnaast ben ik ook nog een persoon, dus ik moet nog mijn vrienden en vriendinnen moet ik op stap. Gezinstechnisch aandacht nodig, 3-4 keer per jaar op vakantie. Ik moet nog sporten, maar ook mijn kinderen moeten ook sporten. Dus je wordt geleefd. En dit hoeft helemaal niet. Nou ja, wij hebben bewust twee jonge kinderen. Maar niet om ze, we zijn allebei ondernemer, maar niet om ze naar het kinderdagverblijf te brengen. Wel kunnen blijven werken of in ieder geval kunnen blijven doen wat we ook moeten doen. Maar ook dus tijd en energie in de kinderen kunnen duwen. En zonder dat je dat doet op je laatste restje, 's avonds en in het weekend en noem het op. Nou, daar hebben we wel keuzes in gemaakt. En die leven we na. En daarin zijn we ook allebei heel flexibel naar elkaar toe. Van niet veel, oh, bekijk het, dat is mijn dag of jouw dag. Of jouw middagochtend. Nee, mijn vrouw is advocaat. Die heeft toevallig nu 2 of 3 weken achter elkaar heel veel zittingen gehad. En dan ook overal. Dus niet alleen in het Utrechtse, maar in Assen, in Rotterdam, Den Haag, Arnhem, weet ik het allemaal. Op dagen dat ze normalitair, nou, of een dagdeel of wat dan ook bij de kinderen is. Nou, dan schuiven we gewoon. En voor mij is het nu makkelijker, omdat ik dus veel minder afspraken heb, hoef ik veel minder te schuiven, maar ik schuif wel. Ja. Dus als ik een afspraak heb met iemand, en nou ja, er wordt flexibiliteit gevraagd vanuit de gezinssituatie, ja, dan stel ik zozeer in 95% van de gevallen, verschuif ik mijn afspraak. Ja, dus je stelt prioriteiten. Ja, en dat deed ik vroeger nooit, maar dat kon ook niet, omdat ik te veel had. Ja. En nu, ja, maar nou is het gewoon een bewuste keuze. Het kan. Wat staat er in mijn agenda? Wat eventueel bloedspoed heeft? Ja. Nou, niks. Nee. Niks. Wat gebeurt er wat eventueel bloedspoed heeft? Niks. Dus ik zit veel rustiger ook te werken. En nu weer de kriebels van het ondernemen krijgen. Maar meer vanuit een gezonde situatie. Dus ik ben ook alweer met 2-3 projectjes bezig om op te zetten. Maar het hoeft niet morgen. Dus ook die druk is er uit. Weet je wel? Dus ik, nou, ik doe dingen structureel. Dus mijn agenda die is gewoon echt
volledig in controle. Ik creëer daarin in mijn hoofd ook ruimte voor nou ja, wat omstandigheden, hè, dus zoals die dagelijks voorkomen. En ik plan dus projectmatiger in. Maandag heb ik even geen afspraken. Gerrit komt langs, gezellig. Wacht een microfoon. Even lekker podcasten. Even podcasten, hè, dus je hebt me ook uitgelegd wat het is. Nou, dat is helemaal geweldig. Ja. Ja, en ik ga straks gewoon... Ik ga kijken waar ik feitelijk energie in heb. Dus dat is even... Nou ja, het is... We lopen al wel meer naar de middag toe. Nou, dan ga ik geen hele zware kost nemen. Nee. Misschien nog even een snackie, maar niet grote dossiers. Dan ga ik kijken, wat heb ik als snackies liggen? En ook bijvoorbeeld de dag van morgen voorbereiden. Nou, Maar dat heb ik nog nooit gedaan. Vallen is helemaal niet erg. Het weer op kunnen staan is een luxe. Af en toe geholpen worden, nou, dan moet je blij om zijn. Waar ben je het meest dankbaar voor? Ik heb zoveel dingen om dankbaar voor te zijn. Mijn grootste goed, mijn grootste plus die ik heb ervaren, en dat klinkt heel raar, is toch dat herstel. Die 2,5 jaar, en dan gaat het niet om de tijd, maar gewoon de tijd die ik herstellende ben. Wat ik geleerd heb. En dan niet, hoe ben ik zen? Hoe maak ik mijn spieren los? En weet ik het allemaal? Maar met name, hoe voorkom ik hartkloppingen? Wie ben ik? Ik denk met name het wie ben ik verhaal. Dat ik mezelf weer... deels gevonden heb en nog steeds ook wel voldoende overhouden om uit te vinden. Dus dat houdt je ook aan de gang. Ja, en toch een van de echt leukere dingen is toch dat borreltje en het etentje met die gasten van de basisschool. Waarin je duidelijk gewoon ziet en bespreekt met elkaar dat je in wezen nog dezelfde bent. Nou, en wanneer ga je van de basisschool, vroeger lagere school, dan ben je 12 of zo, denk ik, 12, 13. En daarna vorm je, want iedereen waait uit, terwijl je wel vanaf peuterschool met elkaar bent opgetrokken in dagelijks. Heel apart dat je dan ook contact verliest. Hè? Nou zijn die tijden toen waren wat anders dan nu. Hè? Want nu heb je mobiel of app of wat ik voor wat. Of je bent gelinkt met allerlei andere dingen. Maar dat had je toen ook niet. Hè? Dus uit het oog was uit het hart. Maar in het oog is weer in het hart. En dan echt concluderen van, joh, luister, nou, wat ik net zei. Jij bent nog steeds de coole, jij bent de stoere. Van jou weten we het nog niet, maar je hebt ook een functie in die groep. En jij bent de clown. En dat herkennen gewoon bij elkaar. Zonder dat je nog al te veel besproken hebt of zo. Maar joh, je zit gewoon weer zo terug in die tijd. En dan zie je ook, hè, dan hebben ze allemaal wel foto's en een appie. En dan komt er van alles langs. En dan heb je die oude schoolfoto's. En dan herken je feitelijk weer het kind in jezelf. Ja, dat was hem alweer. Het interview met Kevin de Kroon. Tot zover deze aflevering. Ik hoop dat je er iets moois uitgehaald hebt en dat dit interview jou ook inspireert of dat er gedachten bij zijn opgekomen die jou verder helpen. Natuurlijk kun je de ideeën die je opdoet in deze podcast ook gebruiken om andere mensen verder te helpen. Als je het leuk vindt om mij te volgen, kan het via Instagram, Facebook, LinkedIn natuurlijk. En als je deze podcast leuk vindt, laat even een beoordeling achter. Je maakt dan ook meteen kans op een gratis exemplaar van mijn zakkompas voor een bruisend leven. Dit is een inspiratieboekje dat ik zelf gemaakt heb. En dat je ook kan bestellen via bol.com. Als je op bol.com zoekt op zakkompas, dan kom je tegen. Zakkompas is één woord. Maar je kan het ook gewoon gratis downloaden via mijn website gerardtevelder.nl. Tot zover deze aflevering en tot een volgende keer. Gestructureerd werken is gewoon niet echt mijn kracht. En juist daarom is het heel handig om een goed softwarepakket te hebben. Ik werk zelf met Teamleader. Teamleader is de plek waar ik alle informatie bijhoud, bijvoorbeeld over klanten. Waarin ik offertes maak en verstuur en die digitaal laat ondertekenen. Waarin ik facturen verstuur, waarin ik lijstjes bijhoud, waarin ik projecten kan managen. Waarin ik standaard e-mails kan programmeren. Kortom, ik gebruik Teamleader om alle werkprocessen van mijn bedrijf te stroomlijnen. En zeker ook als je met een team werkt, is het heel fijn om over dezelfde informatie te beschikken. Nou, als je ook benieuwd bent of er mogelijkheden zijn om jouw bedrijf meer te stroomlijnen, of je nu alleen werkt of met een team, ga even naar teamleader.nl/groeivoer en je kunt dan vandaag nog een trial starten voor 2 weken lang, gratis. En je kunt Teamleader volledig uitproberen. En na de proefperiode krijg je ook nog zo'n leuke korting als luisteraar van Groeivoer. Ga naar teamleader.nl/groeivoer.